Fijn dat je allemaal weer kijkt naar het knippertje van Renske. Als je ouder werd, ja, dan heb je denk hulpstukken nodig, zoals een huurapparaatje. En sommigen vinden dat maar niks, die vinden dat maar lastig. Hè? Maar het kan toch ook gemakkelijk zijn? Ja, huurapparaat. Zijn huisgenoten begonnen over opa zijn slecht huren te klagen. Maar hij wordt gruuts en wil je niet zo'n huurapparaatje dragen. Zijn huisarts had een goede oplossing en schreef toen bij de hand een bekend onzichtbaar huurapparaatje voor zijn beste klant. Na een maand zegt de arts: ik denk dat dit uw omgeving wel bevalt. Ach, antwoordde hij, ik heb het niet aan mijn familie verteld. Ik amuseer me kapot met wat ik de laatste maand heb gehuurd. En wat ze stiekem over mij zeggen. En wat er allemaal gebeurt. Nee, toch, zegt de dokter. Dat is natuurlijk pijnlijk om dat te beleven. Zal ik bij deze me hier gauw een ander huurapparaatje geven? Nee. Laat het alsjeblieft, zag je. Ik ben hartstikke content. Ik lach me genoeg kapot. En verandert je dan 4 keer mijn testament.